Over het generaal winnen de wetterskipsfracties goed te spreken over de aanpak van de wetteroorlijst. Al winnen er wel wat kritische vragen. Zo worden FNP weten waarom de retentiepolders om oorstallig wetter op te vangen net jeder en meer inzet binnen. En waarom het gewoon poldergemaal het wetter er weer uitmelden. Op het moment dat de ruimte op de boezem er niet meer is, dan moeten we ook de capaciteit in de polders gebruiken. En dat hebben we hier en daar gedaan. Soms denken mensen dat we dat onvoldoende doen. Maar dan is er altijd wel een reden waarom die gemalen van die polders nou draaien. Omdat we kunnen niet de bebouwing in die polders zomaar onder water zetten. Het is conform het beleid, dat klopt. Maar er is ook heel duidelijk aangetoond dat de inzet lokaal van oer in polders, dat kan een heel soort druk op het water voortnemen. Dus het is ook heel goed dat er op Nijnen gesjoemd wordt. De wetteroorlijst toont een noodzaak aan van een nijgemaal bij Lauwerzeer, zo vonden de fracties. 70% van het Friese water dat wordt aanwetteren via de Lauwersmar op het water. En dan moeten we net kwetsbaar wezen. Wij moeten erop aankennen dat we het water kwijt kennen. En daarbij jij het natuurlijk een gemaal. Nou, wij gaan met het waterschap Noorderzeilvest en de provincies door deze situatie die we nu weer hebben gehad nog eens een keer weer wat sneller en wat strabanter in gesprek om te kijken of er medefinanciers voor het gemaal te vinden zijn. Zo zou het Riek mooi betellen matten, omdat het een zaak is van nationaal belang. De definitieve evaluatie is in de rin van dit jaar.